Ja, doe maar. Waar een meer, kerel? Nee, die is zo niet, maar die is zo joh, we halen het knappen, ja. Mooi, hè? Dat was mooi. Van de wind. Ja, lekker, hè? Spannend. Ook nog een politie. Alleen niet schreeuwen, wat rustiger. Dat is goedkoop uit. Nou, lachen naar papa. Oh, even opgepakt. Baldadigheid. Ja, Jorik moet mee naar het politiebureau. Snoepjes gestolen. Ja. Zwaaien, Jorik. We zijn allebei met elkaar aan het vechten en allebei Nou, hartstikke mooi. Nee, zegt ze. Oh. Ja. Geen kom. Nou, ga er maar weer uit, jongens. Nou, dat was mooi, hè? Ja. Ik zeg maar dankjewel. Wat zeg je dan? Alsjeblieft. Jij ook, wat zeg je dan? Alsjeblieft. Mooi. Nou lief spelen, hè? Ja, en niet meer ruzie maken. Moet je achterin zitten. Achterin zitten is niet goed. Nee. Nee. Nou, doe. Nou, hartstikke bedankt. Doei. Alle twee kop. Dat is mooi, hè?
Thank